Kunt ook weer foto's trekken op. We gaan anders mijn gsm nemen, dan maak ik zonder de foto's. Ja. Lekker mij? Ja. Wees dat we er staan, allemaal naar achteruit. Kom er zo mee. Ja. Inderdaad, dat was een prachtige foto. Ja. Andy. Ja. Kom je nou concentreren? Ik kan niet alles verwachten. Hè? Hij is gewoon een boot. Ja. Hier is maar dit. Ja, die woont goed.
uit en nou laat je zonder het rode hendeltje los te Ja. laten, laat je hem naar voren vallen. Zo, bijna. Wie zegt ik doe dit? Ja. Nou, naar voren laten vallen. Goed houden, bijna. Ja, is dat. Ah. Ja, schitterend. Wie staat er onderin? Nee, dat is niet zo. Mag je afstappen, Ingo? Oké. We hebben net een top gemaakt, hè? We zijn dadelijk rechtsom het weer. Je ziet weer dat de segway hem eigenlijk overal wel doorheen rijdt. Zelfs op het strand rijdt hij goed. Ik wil je ook even op deze laten rijden, dan weet je ook ik laat je allemaal een keer gewoon op en neer rijden. Niet druk, maar kijk naar waar je allemaal mooie vlag en terug. En als het goed gaat, dan maken we nog een schijf. Want er is kapot. Zullen we eigenlijk als laatste sneller gaan, dan kan iedereen hebben. Het blauw 10 punt, het zwart 4 punt. Wit, 100. Ja, hij kan gewoon sneller, dus hij doet in feite hetzelfde, alleen mijn andere snelheid. Oeh. Vertaal die opnieuw. Oh, hij heeft een EVR dan. Get die one graf. Kom maar even kijken. Zeg dat meer voet erin. Zet met brandweer, ik kan dat wel. Kijk, dat is een subsidie. Oh, ik zeg nog wel. Boerenkap. Ja. Gewoon een krak. Ja, als je er al een grap over kunt maken, dan... Weet ik anders niet. Nee, precies. De gevorderde eerst, hè, moet nog. Jij moet nog, hè? Ik zal het al gevorderde. En? Voor de rest? Hoor je dan toch weer? Eerst de vrouwen gezien hebben, geen panikeren. Maar je kunt alles nog bewegen, hè? Alle kanten uit. Ondanks dat serie. Maar kijk, ik vind dat heel tof van jullie, dat je solidair zit, dat ik niet alleen ga volgen. Maar van jou was het een beetje